Nou, dames en heren, welkom bij Thuis in Limburg op deze maandag. Ja, we weten eigenlijk niet of we moeten huilen of lachen, want gisteren was natuurlijk de belangrijke avond voor Oranje. Maar deze show is opgenomen vlak voor de wedstrijd, dus we weten hier aan tafel helaas niet wat het geworden is. We hebben in ieder geval het Oranje gewoon hier laten liggen en we gaan er ook vanuit dat alles gewoon is goed gekomen gisteravond. Sowieso houden we van Oranje vandaag, want we hebben de deurzakkers hier op bezoek. Die gaan uiteraard dadelijk voor u optreden. Niemand minder dan Willy Brokamp is aanwezig. En we beginnen deze uitzending met een gesprek met Paul Kusters, de cartoonist. Paul, hartelijk welkom. Natuurlijk bekend van onder andere Toos en Henk uit de Limburgse kranten. Ja, deze dagen zijn natuurlijk voor jou gevoelens fressen, hè, als cartoonist. Ja, zeker. Met zo'n wedstrijd tegen Duitsland bijvoorbeeld is dat zeker gevoelens fressen. Maar dat is, als iets sentiment is, dan is het voetbal wel. En ja, ik moet het hebben van het sentiment. Dus, ja. Ben je dan ook al zeg maar 3 dagen vooruit aan het denken of aan het weten wat je gaat tekenen? Nee, eigenlijk bij voorkeur niet. Eigenlijk ongeveer een uur of anderhalf voor de deadline, voor mijn deadline dan, voor mijn aftrap. En dan op een of andere manier probeer ik dan te voelen wat er op dat moment heerst. En dan probeer ik een grapje van te maken. Ja, een van de cartoons van deze week was bijvoorbeeld dat iedereen alleen maar met Oranje bezig is. En dat het ook wel eens tot huiselijke stress leidt, was geloof ik het thema van een van je cartoons. Ja, dus elke dag huiselijke stress hoor. Dat is eigenlijk het doorlopende thema het hele jaar door. En, het is prachtig om met gevoel te werken. En ja, als iets gevoel is, dan is het voetbal wel. Alleen al de humor die erin zit, dat mensen zich helemaal verkleden. En als er dan een wedstrijd verloren wordt, dat ze dan nog steeds in die oorlogskleuren erbij zitten. En in die feestkleuren, maar dan wel met een lang gezicht. Dat is op zichzelf al prachtig natuurlijk, om daar iets mee te doen. Maar zijn dit nou verhalen uit je eigen omgeving? Met andere woorden, zit Paul Kusters thuis ook te balen en de hele dag voetbal te kijken? Ja, ik ga er helemaal in op. Ik ben niet zo iemand, bij ons thuis volgden we nooit die voetbalwedstrijden zo. Maar tenminste die Nederlandse competitie en dat soort dingen niet. Maar als Oranje speelt, ja, dan zaten we wel voor de buis. En dan onderga je dat. En ik verander ook in een soort hooligan hoor. Als ik ik ken mezelf niet meer terug. Ik drink normaal zelden bier. Het is meestal sterker spul waar ik de inspiratie uit haal. Maar dan zit ik bier te drinken. En dan zit ik mee te schreeuwen. We kijken meestal met de hele straat samen. Ja? Op zichzelf hartstikke gezellig. Bij iemand in een kelder omgebouwd tot bar. En op zo'n groot scherm. Echt heel leuk. En dan zeggen ze, goh, je bent normaal zo rustig. Ja, ze kennen me niet helemaal als rustig, denk ik. Maar dan ben ik wel anders. En hoe erg werd er gevloekt naar Nederland-Duitsland? Ja, nee, vooral met die momenten dat Van Persie vlak voor die goal stond. En 2 prachtige kansen had, maar ze niet wist te benutten. Ja, dan komt er wel emotie uit op dat moment. Ja, dan wordt niet echt gevloekt of zo, maar dan is het wel van oeh. En dan van die positieve oerwoudgeluiden ontstaan. En dan begint het natuurlijk allemaal tegen jou na afloop van nou, je zult wel wat moois hebben verzonnen vanmorgen. Ja, weet of je, daar ben ik dan op dat moment totaal mee bezig. Maar meestal nee, niet? Nee, ik ben niet. Ik ga zitten en dan moet iets opborrelen. Ik ben niet iemand die het moet hebben van de spontane momenten. Nee, ik ga zitten en dan brainstorm ik en dan op een of andere manier, ja, mijn hoofd is net een soort vuilnisvat, dan trek ik er iets uit en daar doe ik iets mee. En dat is elke keer opnieuw is dat het verhaal eigenlijk. Ja, dus nu deze zomer natuurlijk de sportzomer. Maakt het voor jou makkelijker dan ook om iets te verzinnen? Of zeg maar, heb je meer baat bij een komkommerzomer, om het dan maar zo te zeggen? Nou ja, als het komkommerzomer is, dan maken we grapjes over komkommers. En letterlijk vaak. Maar iets dat leeft, als het maar leeft. Of het nu carnaval is, of de Elfstedentocht, of kerstmis, of de paashaas, of wat dan ook. Maakt niet uit. Het liefst heb ik onderwerpen waar de mensen mee bezig zijn. Dus die dicht bij hun staan. Want dat raakt het ook. Het raakt hun vaak, hoe schrijnend het ook is, maar dat raakt hun vaak meer dan derde wereldproblematiek. Ja, dat is zo. En dat is zoals ze dat met een soort marketingterm in medialand zeggen, de human interest. Ja. En dat is eigenlijk wat dicht bij de mens staat. Dat interesseert de mens, de mens. Hoor jij tot de top van de Nederlandse cartoonisten. En dat is een vrij select gezelschap. Maar hoe voorkom je nou dat jullie alle 4 of alle 5 zeg maar, hetzelfde aan het maken zijn? Want iedereen heeft het deze dagen natuurlijk over het EK. Hoe zoek je dan toch naar de originaliteit? Ja, dat is net als met nummerborden. Hè. Al die nummerplaten van auto's, die hebben allemaal dezelfde cijfers. En dan zijn maar, ik dacht iets in mijn hoofd, 24 cijfers in letters in een alfabet. Maar toch kun je er hoeveel woorden? Heel veel woorden mee maken. Dus
Ja, je kunt eindeloos. Ik teken nu al op zijn minst bijna 10 jaar Toos en Henk. En 8 jaar officieel Toos en Henk, maar dat is begonnen als Splinter ooit. En het verbaast mezelf. Hoeveel oranje wedstrijden heb ik al meegemaakt? Hoeveel kerstmissen heb ik al meegemaakt? Hoeveel zomervakanties heb ik al meegemaakt? Dat ik het thema zomer heb. En de camping, waar Toos en Henk dan steeds op verkeren. Ja, je kunt eindeloos. In principe kun je overal humor van maken en bakken. De vraag zal je al 1000 keer gesteld zijn, maar die Toos en Henk figuur, dat kan bij iedereen de buurvrouw of de schoonmoeder of de tante zijn. Ja. En dan gaan ze toch natuurlijk altijd herleiden bij jou van, is het dan misschien jouw tante of jouw schoonmoeder? Nou, het zijn je eigen buren als het ware. En als het niet zijn, dan gaan ze het worden. Als je op den duur als je elke dag naar die Toos en Henk zou kijken en ze zou volgen, dan worden een soort soapfiguren die dicht bij je gaan staan, die je ook gaat leren kennen. En dan herken je daar toch ook wel, misschien wel een gedeelte voor jezelf. Maar is het gebaseerd op je eigen omgeving of is dat pure willekeur? Het is pure willekeur. Het is eigenlijk gebaseerd op iedereen. Voor een belangrijk gedeelte ben ik het zelf af en toe. Tenminste, ja, zoals ik net al zei, die emotie met die voetbalwedstrijden. Dat ik zelf mezelf erop betrap dat ik het hardst schreeuw als ze een goal maken of als ze hem net ernaast schieten. Dat soort dingen. Ja, dus wat dat betreft, ik ben zelf een soort Toos en Henk eigenlijk. Dus, Toos en Henk in één. Toos en Henk in één. Ja, ik kan me ook heel erg verplaatsen in de dramatiek van zo'n vrouw. Met zo'n lamzak als Henk, waar ze dan mee getrouwd is. En, op zichzelf is dat ook natuurlijk één groot drama. Dus ook leent zich dat ook eens een perfecte voedingsbodem voor humor. Ga jij met vakantie op vakantie of draait Toos en Henk de hele zomer door? Toos en Henk die gaan zelf op vakantie, maar in de krant op vakantie. Dus die maken op vakantie van alles mee. Maar ik werk dat vooruit. Ik neem de tekenpen neem ik niet mee op vakantie. Nee, kun je dat? Kun je hem echt helemaal dat kan ik met genoegen. Ik kan heel gemakkelijk dat loslaten, maar dat betekent dus wel, ik kan het des te gemakkelijker loslaten, want in die weken voordat ik op vakantie ga, heb ik dubbele straf in de zin van dat ik dan 4 cartoons per dag teken. Dus dan ben ik ook meestal wel toe in vakantie, zal ik wel zeggen. Dus ik creëer mijn eigen vakantiegevoel als het ware, elk jaar opnieuw. En op vakantie is het dan heerlijk om die batterijen op te laden en vooral andere dingen te doen dan... Je bent niet toch stiekem aantekeningen aan het maken van dit akkefietje is gebeurd of ik liep hier tegenaan of ik zag dat. En dat bewaar je dan toch weer voor een strip? Nee, dat heb ik helemaal niet. Ik heb nooit aantekeningen gemaakt van dingen die grappig zijn of zo. Nogmaals, ik ga ervoor zitten, ik denk over iets na en ik probeer er iets grappigs uit te halen en te maken. Maar op vakantie, ik heb het schilderen weer helemaal opnieuw opgepakt. Ik ben ooit begonnen als zelfstandig kunstenaar. En dat heb ik weer helemaal opnieuw opgepakt, dus ik ben flink aan het schilderen. Oké, en wat schildert Paul Kusters dan? Non-figuratief schildert Paul Kusters. Oh, wacht even. Geen moeilijke woorden in deze vakantie. Dat is eigenlijk heel simpel. Dus, het stelt letterlijk niks voor, maar ik probeer er heel veel voor te stellen met het werk. Dus ik probeer een bepaald realisme. Het zijn zoveel woorden, je zou dat een keer moeten zien. Daar komen we nog een keer apart op terug. Je vertelde net als ik inspiratie moet halen, dan is het meestal uit wat sterkere drank. Niet het pils. Ben je zo iemand die dit soort, laten we zeggen, geestverruimende middelen nodig heeft om tot iets creatiefs te komen? Nee, dat heb ik zeker niet nodig. En bij voorkeur zelfs niet. En ik ben helemaal niet zo iemand die voor geestverruimende middelen is. Maar ik vind een glas wijn op zijn tijd vind ik wel... is dat de voedingsbodem voor een goede cartoon of een goede schildering? Ik geloof niet zozeer... een tikkeltje misschien. Maar ik geloof niet zozeer dat je in een zekere bezopen toestand tot geweldige dingen komt. Ik heb te veel ellende gezien op dat gebied. En ik geloof niet in geestverruimende middelen. Nee, zo zwaar bedoelde ik het ook niet hoor. Dus, op zichzelf vind ik een glas wijn wel lekker. Een cartoonist heeft een prachtig voordeel, namelijk niemand herkent hem op straat. Niemand weet dat dit het gezicht achter Toos en Henk is. Maak je er ook wel eens gebruik van? Dat niemand mij herkent? Of wat dan ook? Ik zou me ook er niet op willen betrappen dat ik koketteer met een bepaalde van, ken je Toos en Henk of wat dan ook, dat soort dingen. Dat heb ik niet zo. Nee, maar ik bedoel meer andersom, dat je zegt van, je hebt toch altijd je oren en je ogen open voor hetgeen wat er om je heen gebeurt. Dat heb ik denk ik wel automatisch. Dan moet je op een of andere manier moet je gevoel hebben, je moet geïnteresseerd zijn in mensen. En tenminste als je dit vak, volgens mij als je met verbeelding wil werken, wat ik in principe wel doe,
Dat geldt voor schrijvers, dat geldt voor iedereen die probeert iets neer te zetten vanuit een bepaalde fantasie. Dan ben je geïnteresseerd in het leven zelf en dan ben je geïnteresseerd vooral in mensen en wat in mensen omgaat. En dus onbewust ben ik eigenlijk mijn leven lang met Toos en Henk bezig. Om het kort samen te vatten. Genoeg over Toos en Henk. Deze zomer, waar gaat de reis heen of ga je niet meer weg? Nee, deze zomer gaan we ons overgeven aan een bepaalde trend van de laatste jaren. En dat is Ibiza. Ibiza? Dus, je gaat partyen? Nou, partyen denk ik niet, dat weet ik niet. Ik heb wel 2 puberende dochters wat dat betreft. Oh jee, die willen je er niet bij hebben, denk ik, vader. Die zijn misschien wel geïnteresseerd in het partywerk. Maar dat moeten we allemaal gaan bekijken. Maar we hebben spannende verhalen gehoord over Ibiza, dus we gaan het verkennen. Oké, mag ik je heel veel plezier daar wensen. Dankjewel. En natuurlijk hopen we weer dat we straks na de zomer weer kunnen genieten van die prachtige strips. Dankjewel. Dankjewel. Paul Kussers. Zometeen natuurlijk nog eventjes voetballen tegen Willy Brokamp. Dus, spannend. Ja, dat belooft nog wat. Ja, het is de maandag na Nederland-Portugal. Ik zei het al, we weten dus niet wat het geworden is. Maar hoe het ook zij, we blijven trots op Nederland. We houden van Holland. En dat gaan de deurzakkers nu ook voor u zingen. Ik hou van Holland, landje aan de Zuiderzee. Een stukje Holland draag ik in mijn hartstikke. Daar waar die molens draaien in het forse graan. En waar de bollen bloeien in het forse graan. Ik hou van Holland, met je bossen en je hei. Je blonde duinen in het bonte rij. Op heel deze grote aard, al ben ik van huis en huis, is het kleine Holland mij het meeste waard. Holland, met je koetjes en je weiden, ik wil jou zo gaarne leiden, met je molens aan de Vliet. Holland, al trek ik naar vreemde stranden, en doorkruis ik alle landen, jou vergeten doe ik niet. Ik hou van Holland, landje aan de Zuiderzee. Een stukje Holland draag ik in mijn hartstikke. Daar waar die molens draaien in het forse graan. En waar de bollen bloeien in het forse praat. Ik hou van Holland, met je bossen en je hei. Je blonde duinen in een bonte rij. Op heel deze grote aard, al ben ik van huis en haard, is het kleine Holland mij het meeste waard. Ik hou van Holland, met je bossen en je hei. Je blonde duinen in een bonte rij. Op heel deze grote aard, al ben ik van huis en haard, is het kleine Holland mij het meeste waard. Ja, dat waren de deurzakkers hier bij Thuis in Limburg. En we gaan hier aan tafel verder praten over het EK voetbal. Goed, we weten dus nogmaals niet wat het geworden is gisteravond tegen Portugal. We nemen het programma voor de wedstrijd op. Maar laat onverlet dat we er wel over kunnen praten. En dat doen we met niemand minder dan hier aan tafel Willy Brokamp. Een van de beste voetballers die Limburg ooit gehad heeft. Willy, welkom. Hoe beleef jij het EK? Tot nu toe een beetje rustig.
Ja, rustig? Rustig. Ja, kijk, 2 wedstrijden geweest dan. En niet zo goed verlopen. Dus dat merk je ook op straat. En de klanten en de mensen allemaal. Ja, je hebt een kroeg, dus ik neem aan dat de sfeer in de kroeg dan meteen ook minder is. Nee, ik heb nooit televisie in de zaak. Dus bij mij kijkt niemand. Serieus? Ja. Jullie kijken dus niet in de kroeg naar Nederland bijvoorbeeld? Nee. Dat is een bewuste keuze. Een bewuste keuze, ja. Want? Ja, mensen die in een café komen, zeg ik altijd. Die, bij mij tenminste, ik heb niet echt een cafeetje, ik heb meer een restaurant. Ja. Die willen graag eten. Dus die hebben weer geen geschreven van de voetbalsupporters. Ben je iemand die ook alle wedstrijden volgt? Of is Nee. het... Nee? Nee. Je pikt alleen eruit dat je... Nou, graag ik kan heb zien. tegen Duitsland wel de hele wedstrijd gezien, maar tegen Denemarken de tweede helft. En de rest heb ik eigenlijk van alles een beetje... Ja, kijk, vroeger als je 1 wedstrijd mist, dan zag je niks. Maar ook word je, of je 's nachts wakker wordt of wanneer je kan alle wedstrijden volgen. Ja, dat is waar. Voor de mensen thuis, Willy Brokamp natuurlijk een van de beste voetballers die Limburg ooit gehad heeft. Maar Willy ook iemand die een beetje bekend staat als levensgenieter. Vandaar dat je in de horeca al heel wat jaren actief bent. Hoe ver heb jij afstand genomen van het voetbal? Nou, ik denk helemaal. Ja? Maar, ja, ik ben sinds ik gestopt ben ik daarna 25 jaar niet meer op een voetbalveld geweest. En daarna, na 25 jaar, kom ik wel eens af en toe. Een tijdje bij Roda geweest, een tijdje bij MVV. Dan kom ik wel regelmatig bij MVV. Ja, dus het werkt in zich wel heel vreemd in een voetballer. Hè? Als je dat ooit als je beroep hebt gehad en nu opeens eigenlijk helemaal niks meer mee doet of hebt. Is dat een knop geweest die flink is moeten worden omgezet? Ja, niet bewust. Niet bewust. Maar kijk, vroeger, ik had horecazaken op het Vrijthof vroeger. En de drukke periode slikt toch altijd in de weekenden. En dan amuseerde ik me daar ook. Ja, duidelijk. Het is zomertijd, vakantietijd, even los van het EK. Ben jij iemand die ook vrij veel zelf op vakantie gaat of die graag erop uittrekt? Nee, ik ga zelden op vakantie. Maar als ik ga, het zijn allemaal korte tripjes. 3 dagen, 4 dagen, maximaal 5 dagen. Maar... En dan steden bezoeken? Of nee, ja, dat vind ik wel leuk. Maar meestal doen we met golfvrienden. Dan gaan we 3 dagen golven en dan... lekker een hapje eten en wat drinken en dan komen we weer naar huis. Dus je bent helemaal in de golf nu? Ja, maar af en toe. Ja, wat is de handicap, moet je dan altijd vragen? Nou, die was en die is nou helemaal naar beneden. Ja, maar als je moet inschalen, ben je een goede amateur of hoe moet ik het zien? Nee. Ik ben niet zo dat ik zet mij maar tussen de 25 en de 30 in, zoiets. Ja, ik heb begot geen verstand van golf, maar dat zal ongetwijfeld goed zijn. Nou, we lopen mee. We lopen mee, oké. Wat doet Willy tegenwoordig nog allemaal? Want dat mensen willen natuurlijk toch een beetje weten hoe het met de halfgod van vroeger tegenwoordig is. Nou, de meeste mensen weten dat wel. Dus ik zit nu in Kan en Kruiken. Dat is net over de grens achter Châteauneerkant. Dat is mijn zoon, zijn we de horeca van de golf in Maastricht zijn we begonnen. En voor de rest... rustig aan, van het leven genieten. Ja. We hadden het net over het EK, over het feit dat je niet alles kijkt, maar je volgt natuurlijk wel wat er allemaal gezegd en geschreven wordt. Ja, dat volg ik zeker wel. Ja. Wat is jouw mening over wat er allemaal aan de hand is bij Oranje? Nou, kijk, op de eerste plaats, ik wil natuurlijk niet... Maar kijk, iemand die 2 jaar geleden een goede trainer was en ook die spelers, het zijn allemaal goede spelers en goede trainers. Dus ik wil niemand afvallen, want dat kan ook niet, want het zijn er gewoon allemaal goede spelers en goede trainer. Alleen, het is nou een beetje slapjes. Ik vond tenminste tegen de Denen... Ik had zo'n idee dat ze de boel een beetje onderschat hadden. En dan kan je de knop niet meer omdraaien. Ja. En ik vond het slapjes. Maar is dat dan misschien toch te druk? De druk van het feit dat je verliezend wereldkampioen bent? Nee, dat denk ik net andersom. Want die jongens die moeten iedere week... Kijk, de ene komt van het Duits kampioenschap en van de finale van de Champions League. Lang seizoen. Dus je kan niet zeggen dat die jongens spanning hebben. Hè. Dat hebben ze allemaal niet meer. Misschien dat de motivatie een beetje of de concentratievermogen is. Kijk, Van Persie is ook een wereldvoetballer. Alleen in het Nederlands elftal is het toch altijd een beetje behelpen. Ja, en dan ben je zelf een speler geweest die altijd heel gevoelig was voor de hand van de trainer. Hè? De trainer moest weten hoe hij met jou moet omgaan. Hoe schat je dat bij Bert van Marwijk in? Weet hij precies hoe hij met de jongens om moet gaan? Want dat was altijd zijn kracht de afgelopen jaren. Ja, tenminste in Afrika vond ik de belevenis zelf, denk ik dat er wat meer power in zat. Misschien dat het nou, weet je, maar dat weet ik natuurlijk niet, want ik ben er niet bij. Maar aan de spelers te horen, ook het mekkeren. Het mekkeren van jongens die dan niet meespelen.
Die moeten dan allemaal even kenbaar maken dat ze ontevreden zijn. Ja, dat was in Afrika ook niet zo. Maar dat hoor ik nou wel een beetje te veel. Ja, en dan moet ik zeggen, dat was iets wat in uw carrière ook natuurlijk speelde. Hè? Ik bedoel, als je ontevreden bent, mag je laten weten, toch? Ja, maar kijk, dat klopt. Dat mag ook wel, maar niet tijdens de EK. Dat moet je daarna dan doen. Maar niet, iedereen heeft wel wat te zeggen dat hij niet speelt of wat ook allemaal. Wat vindt u van alle kritiek van de laatste tijd? Is dat weer typisch Nederlands, dat we weer de boel overdrijven en het weer in een negatieve trekken? Ja, kijk, het is zo, als ze winnen is alles goed. En dan verliezen ze één keer, beginnen ze over de reizen naar Charkov en naar voor dit. En allemaal onzin. Temperatuur, ja. Allemaal onzin. Als het niet gaat, gaat het niet. Dat is slecht, maar dat heeft niks te maken met dat geluk. Dat zijn allemaal journalisten die daar een beetje te veel onzin uit. Ja, vind ik onzin. Herkent u uzelf in een van de spelers bijvoorbeeld terug? Is er een speler waar u zegt, dat is een speler naar mijn hart? Als ik nu zou voetballen, zou ik waarschijnlijk op hem lijken? Nee, in deze periode nog? Nee, helemaal niet. Nee? Allemaal te braaf? Nee, ander type voetballers. Het is niet meer zoals vroeger. Ik zeg niet slechter, maar ander type voetbal. Het voetbal is sneller geworden? Veel sneller geworden, ja. Maar ook, kijk, ander voetbal, je hebt dat niet meer zo. Kijk die jongen, die Arsevin, die van Rusland, die kan een leuk dribbeltje. Maar het zijn er maar weinig. De Spanjaarden die hebben het ook wel een beetje. Maar dat is een ander type voetballers. Ja. Mark van Bommel, bekritiseerd ook in dit EK. Ik zei het al eerder, hij was 2 jaar geleden een van de betere van Oranje. En opeens lijkt het wel alsof niemand meer gelooft in hem. Nou, ten eerste is een geweldige carrière heeft hij gehad. Zonder meer. Ja, gehad zeg ik dan, maar ik denk dat het nou net iets te lang is geweest voor. Ja? Maar, bedoel, ja, niet alleen hij, maar het hele team is een beetje flauwtjes. Ja. We weten dus niet wat het gisteren geworden is. We weten dus op dit moment niet of Nederland door is naar de volgende ronde. Stel, even van het gunstigste uitgaan, stel dat Nederland door is. Zie je ze dan aan de finale komen? Ja, kijk, het is zo. Normalerwijze groeien altijd in zo'n toernooi. Net zoals de Duitsers, die groeien altijd. En die zijn er ook ieder jaar bij. Ik heb niet zo'n idee, dan moeten ze echt uit het andere vaartje tappen. Ik heb niet zo'n idee dat ze ver komen. Ook als ze doorgaan naar de volgende ronde. Ja? Want? Ja, misschien komt dan een beetje meer schwung erin en spirit erin. Dan komen de Duitsers weer tegen in de finale. Peper in de kont en dan lukt dat wel allemaal. En dan komen de Duitsers weer tegen in de finale. Duitsers komen er altijd. Kijk, dat is niet helemaal zo. Die vechten, die hebben een vechter. Kijk, ze spelen tegen Portugal, hadden ze ook moeten verliezen. Maar ze winnen toch. En ze kregen geen kans. Hij scoort toch 2 keer. Ja. Het EK is meestal goed voor de horeca. Dat zeggen alle horecamensen. Die staan natuurlijk deze dagen extra in. Je hebt net al verteld dat jouw restaurant natuurlijk niet zo bedoeld is voor ik heb dat niet. Maar merk je wel iets van meer belangstelling of van meer bezoek? Minder belangstelling. Omdat men thuis gaat kijken? Natuurlijk, dat is iets als Nederland speelt dan. Hè. Ja. Kijk, de rest maakt het allemaal... Ja, kijk... de vorige WK ook, dan merk ik wel dat mensen, de EK is, die mensen die maken al in januari, februari afspraken en dan zeggen ze tegen de vrouw, je kan overal met me naartoe gaan, maar niet tijdens de EK. Ja. Maar als met dat Nederland uitgeschakeld is, dan begint dat allemaal weer en dan gaat alles weer vanzelf. Ja. Maar goed, de horeca aan zich leeft natuurlijk van dit evenement. Hè? Ik bedoel... Ja, sommige horecazaken. De gemiddelde horeca. De anderen die zullen ook een beetje minder ermee draaien. Ja. Kijk, cafeetjes die daarop ingericht zijn, die zullen wat meer omzetten hebben. Ideaal inmiddels tegen de crisis, toch? Ja, maar de crisis die blijft nog even duren, denk ik. Je zit in België, althans op de grens met België. Hoe leven ze daar in België eigenlijk mee? Zijn dat fans van Nederland of eigenlijk juist helemaal niet? Ik merk in ons dorp daar merk ik wel dat als Nederland een beetje doorgaat, dat ze wel een beetje voor Nederland supporten. Ja, toch? Ja, dat zijn niet zo. Maar in België merk je nou niks, totaal niks daarvan. Leeft niet daar? Nee, ze doen al jaren niet mee, dus dat zal een beetje behelpen daar. Maar ze hebben niet... Ja, zelfs aan de grensstreek merk je niet zo gek veel. Buiten Nederlanders die in België. Ja. Natuurlijk praten we vaak met jou over je carrière. Onstuimige carrière, interlands, 6 in totaal. Vind je dat nog altijd leuk om erover te praten? Of zeggen we nou, voor mij hoeft allemaal dat oude gebeuren niet meer zo opgerakeld te worden? Ja, ik praat er zelden over. Dus, maar ik vind het wel leuk.
Ja, want... Maar ik hoef er niet over te praten. Hè. Maar je bent nog altijd, zeker in het Maastricht natuurlijk, laten we zeggen een halfgod, hè? Ja, maar de meeste mensen die zien je iedere week en die zie je iedere dag en die kennen je en die praten daar gewoon niet over. Ja. Dus, en die hoeven ook geen stomme antwoorden te geven en dergelijke. Zoals vandaag bijvoorbeeld hier. Nee, maar ik bedoel, je hebt mensen die komen bij mij in de zaak en die hebben dat ook. Dat vind ik niet erg hoor. Ik bedoel, ik weet er wel altijd zo dat ik niet zo lang daarover hoef door te praten. Nee, maar je wordt natuurlijk wel vaker aangesproken, zeker als Natuurlijk. Oranje speelt, over van hey, hoe was het toen met jou? En... Ja, iedere week wel. Iedere week? Ja, zeker, iedere week. En hoe reageer je dan? Ik probeer altijd een beetje correct te zijn. Wel gewoon antwoorden, maar niet niet overdreven. lang door zeuren. Ja, wanneer is voor jou zo'n groot toernooi geslaagd? Ik bedoel, dat hangt Voor dan... Nederland bedoel je? Nee, Of voor jou zelf. algemeen? In het algemeen. Nou, ik moet zeggen, ik heb een beetje flitsen van die andere wedstrijden gezien. Rusland, Polen en Rusland tegen nog wat. En ik moet zeggen, ik vond het voetballen best wel aantrekkelijk. Ja? Een beetje, niet qua hoogstand, maar wel qua spanning. Dus wat dat betreft vond ik het wel geslaagd tot nu toe. Ja. Maar dit toernooi moet nog beginnen. Is pas bezig. Ze zijn nog niet in de voorrondes moeten nog. Ik denk, nou is het allemaal gelijkspel of winnen. Kijk, de volgende ronde, daar begint het pas, winnen of verliezen. Nou goed, hoe het ook zij, met Nederland, zonder Nederland, natuurlijk het feest kan beginnen, toch? Het is al begonnen, maar de spanning komt pas volgende week, denk ik. Dankjewel, Willy Brokamp. Heel veel succes. Hoe is het overigens met de knieën en de benen? Kunnen we nog een balletje trappen dadelijk of niet? Een lichtballetje. Een lichtballetje. Ja. Dus eens kijken of we een opblaasbare bal kunnen vinden. We gaan natuurlijk daar nog even het Kickstarter-spel spelen samen. Natuurlijk met kapitein Paul Kusters. Maar eerst is het tijd voor de deurzakkers. Want natuurlijk zei net al, het feest kan beginnen. Of Oranje nou door is of niet. We maken er deze zomer nog gewoon een feestje van. Hier zijn de deurzakkers. Ja, la, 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 la. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Want we gaan nog niet naar huis. Want ons moeder is niet thuis. We gaan met de fanfare heel vaak een dag op reis. We doen aan elk concours mee, maar winnen nooit de prijs. Maar dat is maar bijzaak, want waar het ons om gaat, is dat we kunnen feesten, het liefst tot 's avonds laat. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen, we gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen, laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Want we gaan nog niet naar huis. Want ons moeder is niet thuis. Na afloop van zo'n reisje wil niemand meer naar huis. Loopt iedereen te zingen, ons moeder is niet thuis. We lopen dan in auto, snel naar ons stamcafé. We dansen, hossen, springen en iedereen zingt mee. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Want we gaan nog niet naar huis. Want ons moeder is niet thuis. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan.
z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn